Maar een soort bombardie kondigt de drafbaan in Wolvergeer de komst van de Grand Prix de UET aan. De Champions League van de draafsport is dit weekend op de drafbaan van Wolvergeer. Daar binnen ze dwaande met de tarriedings. Morgen zet het uiteen. Het bijzondere hieraan is dat deze race wordt bijna altijd in Frankrijk en in Zweden verreden. De prestigieuze paardenlanden, sportlanden. En wij hebben 5 jaar geleden een doel gesteld om deze race hier naartoe te halen. Wij hebben daar 2 jaar aan gewerkt. En 1,5 jaar geleden hebben wij het fiat gekregen om deze race hier te organiseren. Dat is zeer bijzonder, want dit is een race met €350.000 prijzengeld. En dat is nog nooit in Nederland verreden. In 2010 leidt de draverij op zijn god en lieke de baan hoe de kop te gaan. Er is geen toekomst meer voor de drafbaan in Wolvergeer. Curator Brink had het faillissement van de baan onvregen. Veldink kocht Tegere met zijn zakenpartner op het laatste moment de drafbaan en stutste er miljoenen in. Victoria Park. De ambities wienen heeg. De draafsport van Nederland moest weer op de kaart zetten. En dat liek het slagen. Jood stiet de baan van Wolvergeer op de voorzijde van de kranten in Frankrijk. Dit hebben we vanaf het begin naartoe gewerkt. En je hoopt natuurlijk dat je dit bereiken kan. En ik denk, wij allemaal en iedereen die hier met de sport betrokken is zeer blij en zeer trots dat we dit hebben kunnen bereiken. En dat dit hier nu op dit moment staat. 3.500 taskogers worden verwachten. In de VIP-lounge binnen de tafels dekt en de eerste hinders maakt je een trainingsroentje. Wolvergeer is klaar voor de Champions League. 90% van het werk is allemaal gebeurd, want morgen moet je dan gewoon het laatste deeltje doen om de mensen te ontvangen. Jullie zijn er klaar voor? Wij zijn er helemaal klaar voor. De draverij is morgen te bestellen via omroeplive.nl.